Ja, dat is even wennen hier, dat is even wennen. Maar misschien mag ik daar even wat aan toevoegen. We hebben dat inderdaad samen afgesproken om die Van Heutsma's te doen. We hebben eindeloos geoefend met de staf in de kelder om die Van Heutsma's te zingen, maar dat lukte niet. Hoe dan ook, Steve, namens dit hele gezelschap van harte gefeliciteerd. Voor de mensen die het nog niet in de gaten hadden, uw cadeau staat ergens in de tuin hier. Dat is een fraaie bank. Hij heeft al een paar keer door Dodenhof gelopen en zegt, nou dat zal wel een mooi bankje zijn. Op die wijze is Frits samen met Helen naar Dodenhof gegaan en dat is dan geregeld. Wat dat betreft namens ons allen ontzettend gefeliciteerd en dit is eigenlijk helemaal verdiend. En waarom zouden we dat niet doen met de Van Heutsma's? En ik ben hartstikke benieuwd hoe dat klinkt. Hartstikke mooi.
allemaal recht vooruit blijven kijken. Ik heb het bijzonder op prijs gesteld. Dat ik bij het regimentskapel van het regiment waar ik eigenlijk begonnen ben, en waar ik 17 jaar met trots de embleem heb gedragen, dat die kapel vandaag voor mij hier heeft willen optreden. 50 jaar is natuurlijk niet niks. Aan de andere kant, het feit dat je dat eerbetoon krijgt, dat stel ik en mijn vrouw bijzonder op prijs. En dat er dan ook nog de Van Heusmars komt, dat is dan het tweede deel van mijn militaire leven, uit de kelen van deze Limburgse jagers. Ik denk dat er alleen maar aangetoond is dat het geen verschil maakt wat je bent, Limburgse jagers, Van Heusmars, activist, of dan ook militaire muziek. Gisteren hebben we al gemerkt hoe het in elkaar zat. Ik vind het fijn en ik vind het een hele eer dat u hier bent geweest. En ik wil dat natuurlijk niet besluiten dan inderdaad door jullie uit te nodigen om toch in ieder geval een drankje te drinken op het feit dat ik 50 jaar ben geworden. En ik hoop ook dat jullie op dezelfde wijze zoals ik het heb gehaald op 50 jaar, wens ik jullie allemaal dat deze mensen hier zijn hier op de 50 jaar. Bij deze we willen ook niet. Ja, dat zou ik zo meteen doen. Zo, dat hè? Ja, wacht even. Nee, geen bier erbij, jongen. Nee, volle glazen. Sigaretten in de veel, Nou, jij hebt de schoen niet mooi genoeg gepoetst. Nee, Brunting, verstaat niet, jongen. Pepsi, ho, hey. Jij was een goeie, jij. Oh.